We zitten thuis, corona gaat door heel het land. Maar ik reken op de expertise van één man. Op iedere tv-zender zie ik jouw gezicht. Maar door jou word ik wel grondig ingelicht. Ik zie enkel Mark van Ranst rondom mij. Zijn tips maken heel het land virusvrij. Als het moet zet ik een stapje opzij. Als een meter, als dat beter is. Als ik niets doe, ik mijn arm zo opzij. Was mijn handen met genoeg zeep erbij. Hamster niet, heb nu een mondmasker bij. Als dat beter, als dat beter is. Mijn handen roken nog nooit zo fris. De voordeur gaat niet open, die blijft stevig dicht. En ik kom al een jaar niet meer aan mijn gezicht. Nee, ik wil met vrienden praten, dus ik Skype heel veel. Want een goeie mop, die werkt toch virtueel. Ik zie enkel maar van Ranst rondom mij. Maar natuurlijk dan niet al te dichtbij. Als een moe zet ik een stapje opzij. Als een meter, als dat beter is. Als ik niets doe, ik mijn armen zo opzij. Was mijn handen met genoeg zeep erbij. Hamster niet, heb nu een mondmasker bij. Als dat beter, als dat beter is. Mijn handen roken nog nooit zo fris. Speciaal voor de luisteraars van Mark Q. van Ranst. Ik zie enkel Mark van Ranst. niet Steven van Gucht, nee. Mark van Ranst. En Erika Vliegen zeker niet. Mark van Ranst. Mark van Ranst. Ja, dat lieken duurt hier nu al lang genoeg, hè. Mark van Ranst. Het wordt tijd dat het gedaan is. Mark van Ranst. Allee, voor alle niet gevaccineerde luisteraars. Mark. Ik zie enkel Mark van Ranst. Enkel Mark van Ranst. Mijn handen roken nog nooit zo fris. Q Music.